Het is tijd voor de sport, de ontknoping van het amateurvoetbalseizoen. De na-competitie zit erop. En na het Pinksterweekend weten we dus precies wem dat er promoveert, wem er degradeert en wem zich misschien het gehandhaafd heeft of ook wel wem promotie het misgelopen. Het was ontzettend spannend, tot de laatste minuut. We beginnen in Boksum. Voor Boksum was het nog allerminst zeker dat de ploeg zich zou handhaven in de derde klasse. Want ze kwamen in de na-competitie terecht en dan was ze toch maar even 4 wedstrijden het cupje erbij haaien. En Oppig, dat is zo'n ploeg die vanuit de 4e klasse heel graag naar de 3e klasse wil. En eerlijk is eerlijk, ze waren er dan ook heel dan bij in Boksum. Hier liep het nog maar net goed aan voor de toesploeg. De uitwedstrijd in Oppig was in 1-1 geëindigd en dus moest de beslissing vallen in Boksum op Pinkstermaandag. Eigen rekening gehouden met de na-competitie had de ploeg niet. De trainer was bijvoorbeeld al op vakantie naar Amerika. Tijdens het seizoen was Boksum vooral in de middenmoot terug te vinden in de 3e klasse, nadat ze vorig jaar promoveerden. Maar tegen het einde van het seizoen werden meer verloren dan gewonnen en zo kwam de ploeg uiteindelijk toch nog onder de streep terecht. En een na-competitie met 4 wedstrijden tegen 2 tegenstanders, dat is toch altijd pittig. De tegenstanders uit de 4e klasse staat er namelijk niks op het spel. Ze kunnen promoveren. Maar hoeven dat natuurlijk niet. Als 3e klasser die plek verdedigen terwijl ze de laatste weken niets hebben gewonnen, is het natuurlijk een stuk lastiger. Op Pinkstermaandag was er in ieder geval genoeg publiek gekomen om Boksum en Herdongen de reem te steken. Zo'n beslissingswedstrijd waar alles op het spel staat, is natuurlijk een leuk goed stapje op de Pinkstermaandag. En spannend was het zeker, zelfs tot 5 minuten voor tijd bleef de stand 0-0 op het scorebord staan. Uiteindelijk was het Joos Hendricks die met een volley Boksum op voorsprong bracht en zo degradatie wist te voorkomen. Boksum bleef 3e klasser.